De onderzoekers die een wereldwijd DNA- en stambomenonderzoek bij patiënten met een erfelijke hartziekte. Daaruit blijken dat ze alle jaar familie van elkaar binnen. We denken dat dat zo'n 6 tot 8 eeuwen geleden moet zijn geweest. Dat er één voorouder, een man of een vrouw, dat weten we niet. Maar dat er één voorouder is geweest die deze erfelijke aanleg heeft gehad. En dat die dus van generatie op generatie is doorgegaan. En met name in het noorden van Nederland is terechtgekomen. Maar ook wel verder in het land en ook in het buitenland zelfs. Het docht blijken dat deze hartspierziekte in 100 families in het noorden voorkomt. Ze hebben last van hartfalen en hartritmestoornissen. Het nieuwe onderzoek kan ten dit soorten van klachten voorkomen. Vervolgonderzoek waar we nu mee bezig zijn is om bijvoorbeeld te kijken bij de familieleden die zelf eigenlijk nog geen klachten hebben. Dus die op basis daarvan niet behandeld zouden hoeven worden, om te kijken of het misschien toch zinvol is om daar al met bepaalde medicijnen te starten. Om te zien of dat de prognose verbetert, of ze dan minder last krijgen van hartfalen en misschien minder last van ritmestoornissen. Maar dat is allemaal nog in de toekomst. Zover zijn we nu nog niet.